We hebben super toffe dingen gedaan. Eerst gaan karten. Jongens en kaarten, dat is een jongensdroom. Ik was op het begin wel een beetje zenuwachtig. Maar daarna heeft iedereen nog ingehaald. Dus daar waren de zenuwen over, denk ik. Wat zijn we daarna gaan doen? Ik weet niet. Naar het Schullensmeer zijn we Ja, geweest. het Schullensmeer. Ja. Daar hebben we gepeddeld. Ja. Heel fijn. Ook nog nooit gedaan. Nee. Dat was wel een beetje moeilijk, hè? Ja. Met de wind. Ja, met de wind is het heel moeilijk. Het evenwicht houden. Het evenwicht houden. Hè? Het recht staan was het moeilijkste, hè? Ja. Ook met golven af en Ja, toe. en dat proberen niet te botsen. Of het was misschien bewust, maar dat leek me toch ook moeilijk. Het zonnetje was wel lekker, hè? Ja. Het watervallen was ook zwerken. En dan zijn we gaan snorkelen. Gaan snorkelen, ja. Ja. Het tuigen was leuk, maar zo die eerste sprong in het water was een beetje verschieten. Je kijkt in die diepte en dat is in het begin wat aanpassen. Als je dat eens zo wat overwonnen hebt, dan is dat heel mooi. En er waren ook heel veel mooie vissen. Grote vissen, hè? Ja, heel Ja, veel. absoluut. Oude auto's stonden erin, ja, je had er wat tunneltjes mee dat je kon doorduiken. Ik wist niet dat we al die dingen in Limburg kon komen doen. Ja, geweldige leuke dag. Echt bewijs nog maar eens dat er eigenlijk heel veel plezante dingen in Limburg te doen zijn. Wij gaan zeker Limburg nog verder ontdekken. Ja. Dat gaan we wel samen doen, hè? Ja. Ja, absoluut. En vandaag was het echt een hele leuke dag met mijn papa. Ja. Ja.